Velen waren samengekomen om aanwezig te zijn bij de viering van het 150-jarig bestaan van het regiment Limburgse jagers in de stad Venlo. Nabestaanden van gevallenen, oudgedienden en zij die thans deel uitmaken van het regiment, luisterden naar de herdenkingsrede door de huidige commandant, luitenant-kolonel De Loo. Al het menselijk leed van miljoenen, wat achter deze waarschuwende spreuk schuilgaat. De commissaris van de koningin in de provincie Limburg ontstak de vlammen als symbolen van de verbondenheid met hen die hun leven offerden voor een onafhankelijk vaderland. De oud-commandant van het regiment onthulde de eretafel waarop de namen staan vermeld van hen die sneuvelden in Indonesië. Het fanfarekorps der Limburgse jagers speelde onder leiding van kapelmeester Bouguenon koraalmuziek. Onder de talrijke bloemstukken die werden gelegd namens civiele en militaire instanties was ook een krans namens het zusterregiment van de Belgische Ardennen. ...150 jaar krijgsgeschiedenis stond aangetreden als zinnebeeld van een waardevolle traditie. De volgende morgen stond Venlo in het teken van de feestviering die werd geopend met een parade op het Monseigneur Nolensplein. Het moderne materieel heeft de infanteristen en zelfs de muzikanten gemotoriseerd. De jeugd is er al helemaal mee vertrouwd geraakt dat de infanterie geen voetvolk meer is, maar gepantserd op het strijdtoneel verschijnt.